Vlaams Parlement TV blikt terug op het afgelopen jaar samen met 10 parlementsleden. 2023 was het jaar waarin grote internationale conflicten de actualiteit beheersten. Ook een jaar met veel spanningen in het Vlaams parlement en in de Vlaamse regering. Het ideale moment dus om een balans op te maken. En we blikken ook vooruit naar 2024, naar de moeder van alle verkiezingen. Dat doen we met Vlaamse volksvertegenwoordigers die het voorbije jaar zelf gekleurd hebben. Vandaag is dat Sarah Smeijers. Welkom Sarah Smeijers van N-VA. Al van in het prille begin dacht ik heel actief bij de N-VA. Ja, na de grote scheuring van de Volksunie meteen u erin gegooid. Zelfs in 2003 aan de eerste verkiezing geprobeerd mee te doen. Wie weet het nog, één verkozen. Ja, dat zou een goede quizvraag zijn. En dan uiteindelijk is het dan wel gelukt in 2007 met het kartel dan wel. Mm-hmm. CD&V, N-VA. Dan in de Kamer en dan vanaf 19 hier in het Vlaams parlement. En wat het volgend jaar gaat worden, daar gaan we onmiddellijk eens naar kijken. Ja, oké, dat is goed. Ja, wat het wordt, dat weten we eigenlijk al voor u. Het wordt een soort heruitgave van in 19. Matthias Diependalen, die de lijst trekte, nu mag terug op nummer 2 staan. Ja, ik ben daar dankbaar voor. Een hele eer. Ja, dat is waar. Dat is een eer, hè, want we zitten toch zo in een sfeer van het kan niet nieuwer en het kan niet jonger zijn. Mm-hmm, dus ik ben blij dat de partij mij, mag ik dan toch met enige bescheidenheid zeggen, mij naar waarde schat en mij toch weer die kans geeft om van op de tweede plaats... Uiteraard. Zonder valse bescheidenheid. Want dat is ook voor N-VA, denk ik, alle hens aan dek. Hè. Ja, dat is wel zo. Hè. Wij houden daar wel rekening mee. Hè. We zeggen altijd peilingen zijn maar peilingen. Dat is ook zo, maar toch is een peiling ook wel een... Vertaalt dat een tendens, alhoewel ik daar toch ook wel altijd enig voorbehoud wil bij formuleren. De verrassing van de verkiezing. Ja, maar ik vraag mij ook dan altijd af wie wordt er gepeild. Want als je rondvraagt, dan... Ik ken niemand die ooit al gepeild is. Ja, dat is waar. Dus... De groepen zijn ook heel klein waarschijnlijk. Ja, als ik het goed heb, een goede 22% in Oost-Vlaanderen, goed voor 6 zetels. Dat is vechten dan, hè? Ja, dat is dan vechten voor de zetels, vechten vooral voor het kunnen realiseren van ons programma, hè, waar we toch al jaren voor aan het streven zijn, waar we ook al goede stappen in hebben gezet. Ik wil het ook niet allemaal zeer negatief voorstellen, dus we hebben met N-VA heel wat kunnen realiseren al, maar er valt ook nog wel Er valt nog heel veel te doen. Misschien zelfs, maar gaan we het niet over hebben, op het federale niveau. Nu, Matthias Diependalen, toch een stevige waarde geworden binnen de partij, ook als minister. Ja. Misschien de volgende minister-president. Dat wordt dan soms gezegd. Hè, zou je dat graag hebben? Uiteraard. Als iemand van onze eigen partij en van mijn eigen kieskring tot minister-president kan schoppen, dan kan ik daar alleen maar blij om zijn. Ja. Ik ken Matthias ook al lang. Hè. Wij kennen elkaar eigenlijk van in de studententijd. Ah, ja. Hij is iets ouder dan ik, maar heeft dus, zoals dat er nog wel binnen onze partij met zijn. Roots in de Volksunie Hij heeft iets langer over zijn rechtenstudies gedaan. Dus we zijn er zo nog in onze partij paar, die wat blij Niet zijn. Te noemen, het was daar leuk in Leuven. Maar we kennen elkaar. Hij ook. Zijn vader, mijn vader kenden elkaar. Dus ik herinner mij nog beelden van in kleine vergaderzaaltjes in bruine cafeetjes. Ja, zoals dat dan ging. Rokerig bedompt. En hij ging daar of met de pijp de Vlaamse zaak verdedigen. Voilà, zo van die taferelen herinner ik mij. Matthias, misschien, want het viel ons op natuurlijk dat plotseling N-VA zegt nee, wij gaan geen kandidaat minister-president naar voren schuiven. Ja, maar dat leek wat vreemd ook voor Jan Bon. Ik zou dat toch niet leuk vinden, denk ik, als ze zo over mij spreken. Maar dus, natuurlijk, ze worden allemaal gegist voor de verkiezingen. Ja. Laat ons nu gewoon nu die campagne ingaan, zoveel mogelijk stemmen ronselen, zoveel mogelijk mensen overtuigen van de noodzaak van de hervormingen die in ons programma duidelijk staan. En dan kunnen we nadien zien welke coalitie er zal gevormd worden. En hopelijk zijn we daarbij. Zelf geen ambitie om minister te worden, want u hebt ooit, denk ik, zo bij zijn staatssecretariaat bijna voor uw neus zien voorbijtrekken met elke sleurs, denk ik. Dus de goesting is er wel.
Ja, het zou raar zijn om geen ambitie te hebben als je politica bent of politicus bent. Dus ja, als men mij dat ooit vraagt, dan zal ik daar geen nee op zeggen. Maar dus ik ben altijd blij met de kansen die ik krijg en die de partij mij geeft. En we zijn een sterke ploeg en we schuiven de beste mensen naar voren. Ik weet inderdaad nog die pronostiek. Ik zie nog voor mij op televisie, dat was dan Zuhal. Valérie en ikzelf, die dan allemaal leeftijdgenoten. Ja, drie mogelijkheden. Ja, met Zuhal heb ik trouwens ook gestudeerd. We hebben echt wel ons parcours gelijk gelopen, de rechten in Leuven. En Valérie ken ik ook zeer goed. Dus, Charlie's Angels. Voilà. In een van de drie moest het dan worden. Ja, trouwens een zeer groot verlies ook weer, dat Valérie van Peel, stopt. Ja, ik ken haar eigenlijk ook wel persoonlijk. Ik heb haar in de politiek leren kennen. Wij zijn eigenlijk vriendinnen geworden, spreken af en toe. Dat kan toch in de politiek, wat velen zeggen. Ja, toch echt wel. Ja, maar Valérie u kent uw voorzitter van, je kunt dan beter een hond kopen een in hond. Plaats van vrienden te zoeken. Ja, Valérie heeft een hond gekocht, dus misschien heeft ze daar wel naar geluisterd. Maar ik durf toch wel zeggen dat wij zeer amicaal met elkaar omgaan en dat ik het wel jammer vind dat iemand met zo'n persoonlijkheid en zo'n ingesteldheid ook, die ook, en we gaan het er straks nog over hebben, over partijgrenzen heen kan kijken. Ja. En niet zo het gelijk om het gelijk, het eigen gelijk, als het gelijk van een andere partij, is altijd het ongelijk. Zij kijkt daarover. En dat is jammer dat dan zo'n mensen de politiek vertrekken. Gedaan, We gaan het er zeker nog over hebben. Even terugkeren naar de grote wereld, waar we met heel veel pijnlijke conflicten geconfronteerd waren. U bent ook zelf mama van twee kinderen, dacht ik. Twee dochters, twee en tieners. U bent dan schepen van sociale zaken in Aalst. U hebt dus veel bevoeling met de bevolking. Ja, wat voelt u, wat leeft er rond die conflicten? Ja, wel, dat is inderdaad andere koek. Hè. Dat stelt een en ander in perspectief. En de kleine lokale problemen of de kleine Vlaamse problemen zijn dan verdwijnen die vallen in daar het niets. Niet, Ja, als schepen van wonen heb ik dan onrechtstreeks wel gezien wat dat met de Oekraïners heeft gedaan. Mm-hmm. Plots stonden die in Vlaanderen. En dan, we kennen het verhaal, zijn ze eigenlijk direct doorgestuurd naar naar de steden en gemeenten. Waar ze dan wel direct de noden die elke mens heeft, een dak boven hun hoofd, eten, je hebt ze met open armen ontvangen. Dat hebben we gedaan. Dat heeft iedereen in Vlaanderen gedaan. Daar heeft de regering voor gezorgd. Daar hebben alle schepencolleges voor gezorgd. Ondertussen zijn we een paar jaar verder al. Het was wel allemaal nog deze legislatuur. Maar je ziet toch wel dat een en ander vraagt. Mm-hmm. Dat wel enige serieuze inspanning ook, hè? Vraagt. Ja. Noodwoningen die plots, waar ze eerst onbewoonbaar verklaard werden, toch ingezet werden om Oekraïners in op te vangen. Maar je wil hen dan toch ook degelijk huisvesten. Vooral de sociale dienst, die we dan, de maatschappelijk werkers, de ambtenaren van Team Wonen, die je dan eigenlijk nog eens een extra inspanning vraagt. Ook taalbarrières. Taalbarrières. Wie spreekt er hier Oekraïens? Ja, en de Oekraïners die omgekeerd geen Nederlands spreken of verstaan. Ja, en die gevoeligheden die wij dan eigenlijk zouden moeten kennen, zeker als Vlaming. Hè. Maar wij hadden dus bijvoorbeeld een hele goede ambtenaar die Russisch sprak. Dat helpt dan natuurlijk. Ja, dat helpt, maar pas op. Dat ligt dan weer gevoelig bij Russisch de bij de Oekraïners. Na een tijdje is dan toch wel dat vertrouwen gegroeid. Ja. En hebben wij dankzij die inspanningen en die vertaalinspanningen toch wel het vertrouwen kunnen. Want over vluchtelingen en migratie, dat zijn altijd zo van die. Maar dat is blijkbaar dan toch goed verlopen, mogen we zeggen? Dat is goed verlopen. Dat is, ik denk dat we daar inderdaad in het groter geheel kunnen zeggen dat verhaal wel goed gelopen is. Waar het niet dat ik wel nog altijd bij mijn mening blijf dat het niet echt nodig was om een voorkeursbehandeling in de zin die we gedaan hebben, of die Sami Medi destijds heeft beslist, van kijk, ze moeten niet, de Oekraïners moeten niet de asielprocedure volgen zoals iedere andere
asielzoeker, maar zij moeten rechtstreeks opgevangen worden door de OCMW's. Ah, ja. Ik heb daar toch nog altijd enig voorbehoud bij. Mijn ervaring vanuit het federale parlement, waar ik asiel en migratie heb opgevolgd, leert mij dat er ook andere manieren waren. Ja. Dat je via een versnelde toewijzing of versnelde erkenning die druk van beide steden en gemeenten had kunnen houden. Ja. Wat, en nu, die, wat nu op opvalt het federale natuurlijk, niveau houden, ja. Is ook met het conflict in Gaza zouden we plotseling een toestroom van Palestijnse vluchtelingen verwachten, maar dat gebeurt blijkbaar niet. Of misschien ziet u daar in Aalst iets bewegen, ik weet het niet. Nee, dat zien we inderdaad niet, maar je hebt wel een precedent geschept, of men heeft een precedent geschept door inderdaad die Oekraïnse bevolking. Mm-hmm. Want dat zijn dan voorrang. Ook oorlogsvluchtelingen. Ja, hè? Voilà. Ja. Dus men kent daar het begin van, men kent daar ook het einde niet van. Men beslist dat op een moment, dat was dan 2 jaar geleden. Mm-hmm. En dan is de solidariteit heel groot en ik begrijp dat allemaal. Maar als politicus moet je ook weten dat de Oekraïners van 2 jaar geleden zijn er nu nog. Ja, en wanneer zitten gaan die nog ooit altijd terugkeren? In die woningen, mm-hmm. moeten geholpen worden, onderwijs, werk, toeleiding. Sommigen zeggen vlak af, die moeten terug. Nee, dat valt ook allemaal mm-hmm. te zien hoe lang dat duurt, hoe dat de situatie evolueert. Ja, en het ziet er niet goed uit. Nee, je kan ook, nee, maar dat kan je nu natuurlijk zeggen. Dat konden we 2 jaar geleden niet zeggen. Maar wat ik wel zie, is dat de Oekraïnse bevolking, dat is een feit, dat zij wel integreren, dat zij werk zoeken, dat zij kinderen lopen toch wel beseffen zo, van, kijk, wij hebben iets gekregen, wij hebben leefloon gekregen. Dus hoe erg het ook is, ze worden hier dan op zijn minst dan toch wel behoorlijk opgevangen en doen blijkbaar toch hun best. Keren we terug naar de Vlaamse regering, want daar is ook wel het voorbije jaar het een en ander gebeurd waar een paar mensen toch wel van in hun haren moesten krabben, denk ik. Ik zweer getrouwheid aan de koning en aan de wetten van het Belgische volk. Te laat. Dat ga jij niet bepalen, hè. Dat ga jij niet bepalen. Ik wil vandaag als minister kijken naar de toekomst. Hoe we de strijd tegen dit virus verder zullen aangaan. Er is een kindje overleden. En nochtans, meneer de minister, was u gewaarschuwd. Ik zweer getrouwheid aan de koning en aan de wetten van het Belgische volk. In dit stikstofakkoord zijn wij het voor alle duidelijkheid nog niet eens. Maar het zal niet lukken als je één partij gewoon tegen de muur kwakt. Dames en heren, bij brief van 8 november 2023 heeft de heer Bart Somers ontslag genomen als lid van de Vlaamse regering. Ik zweer getrouwheid aan de koning en aan de wetten van het Belgische volk. Er is een stikstofakkoord. Er is weer perspectief. Ja. U hebt er twijfels over, blijkbaar, of er weer perspectief is. Het moet toch gestemd worden, hè, de laatste. Dat is zo. Ja. Maar ja, wat een gedoe. Wat was nu een duiventil, de een na de ander die vertrekt, om het niet over Beken en Somers te hebben nu, onlangs nog? Oh, ja, nu denk ik wel, als je alle vorige regeringen bekijkt, dat ook niet anders was in andere regeringen op eender welk niveau. Dus daarop te focussen. Ja, maar iemand tegen de muur gekwakt. U zei het zelf, mijn goede vriendin Zohal Dimir, ook geen katje om zonder handschoenen aan te pakken. Ja, dat is waar. Waarmee kun je niet wel onderschatten natuurlijk, maar bedoel maar, in een ministerraad begin het maar tegen. Ja, dus de zwaarste laat zich niet doen en dat is ook goed. Hè. Dus, maar een man die zich niet laat doen, daar wordt niet zoveel over gesproken. Als een vrouw haar mannetje kan staan, dan valt dat direct op. Hè. Dus, maar ja, ze doet dat goed. Ze verdedigt haar belangen. Hè. Dat zie je ook wel. Ze zit wel zoals een kip op haar eieren, zit Zohal op haar dossiers, op dossieromgeving. Ja. Stikstof neemt ze ook ter harte. Enfin, om de beeldspraak, ik zou haar eerder als een soort van pitbull die voor de deur staat te waken. En als je in de buurt komt, een ander dier, dan, want ze verdedigt het wel keihard. Ze ze doet dat op haar manier. Zelfs tegen de boeren in. Om het nu over stikstof te hebben, dat is niet evident. Hè? Nee, maar je moet het ook maar doen, want het is zeker niet evident. En zeker het stikstofdossier, hè, zonder daar ook de specialist in te willen zijn. Maar wat je ziet, is dat je daar heel veel belangen tegelijk hebt die je onmogelijk allemaal op dezelfde manier kan verdedigen. Ja. Men zal moeten kiezen. Mm-hmm. En hier
wordt dan ook voor de Europese normering gekozen. Ja. Dat wordt probeert, maar is dat nu het punt van een groot, politicus die durft om een beslissing te nemen die toch wel tegen de haren instrijkt van zeg maar een deel van de bevolking? Dat moet je durven doen in plaats van een of ander flauw compromis te sluiten. Ja, ik doe toch mijn hoedje af voor de manier waarop ze voet bij stuk houdt en zich niet gewonnen geeft, zich niet laat doen. Allee, de dossier sleept al heel lang aan. Ja. Zoal komt ook... is ook lang blijven liggen op CD&V-kabinetten, denk ik. Ja, voilà. Dat zal ook wel in de overeenkomst gezeten hebben. Van we geven elkaar nog wat tijd. We laten, we laten het nog wat bezinken. We masseren wat. Ja, maar dan begint wat. Het op de duur te gisten. En ja, dan, voilà. Je mag dat ook niet. Je mag niet beginnen rotten. Hè. Dus je moet op een bepaald moment ook wel eens een beslissing durven nemen. Dat is wat ik zelf ook op het terrein... Ik woon in een centrumstad, dus we hebben daar minder mee te maken. Maar je hoort dat dan toch wel... Als je ergens op andere terreinen gaat of op andere afdelingen gaat bezoeken, andere steden, gemeenten, van kijk, allee, beslis nu. Ja. Neem een beslissing zodanig dat jonge ondernemers, jonge boeren, want het zijn ook niet alleen de boeren, het zijn ook ondernemers. Ondernemers. Maar daarom weten dat men wat, soms de indruk of wel hoort van ja, maar de N-VA dat is een anti-boerenpartij. Ja, en dat is ook helemaal niet zo. Dat is net wat ik zeg. Dat, het is niet dat wij... kiezen van we gaan het nu voor of tegen de boeren doen. Nee, we willen een normering, we willen afspraken, we willen duidelijkheid. We doen willen wat in een decreet gieten, doen wat nodig is, wat Europa ook van ons vraagt. En daar dan een duidelijk kader rond creëren. Waar dat we dan niet naar een vergunningenstop gaan, want dat dreigt wel allemaal. Hè. Dus het hoger belang is hier ook wel, moet hier ook wel in ogenschouw genomen worden. Ja, we gaan moeten zien hoe dat afloopt natuurlijk. Er is altijd tijd voor een fragmentje dat u zelf heeft gekozen uit de parlementaire tussenkomsten. En dan gaan we eens kijken waar het precies over ging. Hè. Kijk, je kan een debat voeren op een intellectueel eerlijke manier of op een ongelooflijk intellectueel oneerlijke manier. En meneer Dazen, ik neem het u kwalijk dat u eigenlijk zegt, ik begrijp absoluut niet dat een groene progressieve partij hier met rechtse partijen een besparingsinstrument op tafel legt. Degenen die een uitgavennorm, een besparingstechniek noemen, die weten in de verste verte niet waarover het gaat. U framet eigenlijk een instrument dat goed bedoeld is en op lange termijn zal werken. U framet dat eigenlijk in een discussie, die in een begrotingsdiscussie, waar het gaat over politieke keuzes van een regering. En daar mag u, wat mij betreft, een strakke ideologisch debat over voeren. Maar deze uitgavennorm zal ervoor zorgen dat we ook voor uw achterban in de toekomst die sociale investeringen zullen kunnen doen. En ik pik dat niet. Ik pik dat echt niet. En dus ja, collega's, mijn partij zal heel bewust voorstander van een anticyclisch beleid, meneer Dazen. Anticyclisch, dat is bijna Keynesiaans. Dat is eigenlijk op het moment dat de samenleving het nodig heeft investeren, op het moment dat er overschotten zijn, bewaren om te kunnen inzetten, op het moment dat er terug een probleem opduikt. U zou hier op de banken moeten staan applaudisseren dat een parlement vraagt aan de regering, hè, want het is zoals collega Muiters zegt, hè, wij vragen aan de regering om het uit te werken en dan komt het huiswerk terug naar het parlement. Wel ja, mijn fractie en ikzelf, we hebben de politieke moed om over de eigen schaduw te kruipen en te zeggen, hieraan willen wij meewerken, ook in functie van toekomstige generaties. Ja, het verbaast mij dat u Björn Joska zo in het zonnetje zet, want ja, vele parlementsleden kiezen natuurlijk tussenkomsten van zichzelf. Van zichzelf, ik had het... Waar het niet dat hij zeer eloquent is, maar ik had het misschien ook willen zeggen op zo'n manier. Nee, ik vind dit een zeer sterk stuk van een lid van de oppositie. Ja, Björn Joska, toch ook nog fractieleider geweest. Ja, van velen betreuren het nu ook eigenlijk dat hij vertrekt. Ja, wel eigenlijk weer hetzelfde verhaal. Hè, dat het zo jammer is dat hij bewijst hier toch wel... Dat twee denken, meerderheid, oppositie, van dat wat te overstijgen. Ja. En eigenlijk te zeggen, kijk, dit is goed. Hè. Dat was zeer
technisch, even inhoudelijk. Uitgavennorm, hij wou de uitgavennorm. Hij wou eigenlijk, dus dat is een voorstel van de Vlaamse regering, hij is ook goedgekeurd, om eigenlijk een beetje de tering naar de nering te zetten, niet te veel uit te geven op een moment waarop je dat beter niet doet. He, eigenlijk een goede budgettaire maatregel, wat hij dan ook zegt. Sparen in goede tijden om het moment dat het moeilijk is, het dan toch te kunnen inzetten. Zeer simpel eigenlijk. Hè, wat elk Vlaams huisgezin doet, dan vertalen op hoger niveau, op Vlaams niveau, niet meer dan normaal. Dat zijn zo van die maatregelen, als je dat uitlegt, waarvan mensen denken, hoe is dat toch niet altijd al zo geweest? Begrotingen, dat is niet voor mij, maar het tegendeel is waar. Als je dit zegt, van we sparen het potje op voor als het fout gaat. Ja. En ik denk dat Vlaanderen toch ook wel al bewezen heeft van een gezonde financiering erop na te houden. Ja, uw grote voorbeeld, Matthias Diependaal, pakt daar zeer graag mee uit. Ja, dat is waar. Terecht. Hij doet dat goed, maar hij teert daar ook wel op een erfenis die hij onder andere van Philip Muiters heeft gekregen. Mede-indiener trouwens van dit voorstel. Ja, voilà. En een ingesteldheid die in Vlaanderen wel leeft, van we houden de cijfers op orde, we gaan niet te hard in de schulden. Het interessante is natuurlijk, los van de inhoud, want we hebben meneer Joska en Philip Muiters hier aan tafel de uitgavennorm horen uitleggen. Iemand van de oppositie, Björn Joska, waarvan velen nu zeggen, de N-VA en Groen, dat werkt niet samen. Er zijn N-VA'ers, misschien om uw voorzitter niet te citeren, die het liefst elke morgen een groene tussen hun boterham smeren. Ja, wel. Extreem ecologisme kan ook wel nefast zijn. Mm. Nefast voor de Vlaamse welvaart, voor de Vlaamse economie. Waar we Björn Joska niet van kunnen verdenken, volgens mij. Ik denk dat hij gematigder is. En het doet natuurlijk goed dat hij ook wel vrij Vlaams gezind is. Mm-hmm. Dat past natuurlijk ook wel in mijn ideologisch denken. Dus in die zin heb ik ook wel sympathie voor hem. Maar ik denk dat dat ook een politicus is die gezond verstand laat primeren. En dat bewijst nu ook weer van, kijk, die uitgavennorm is een goede maatregel. Laat ons dat dan toch ook gewoon steunen. Ja. En laat ons niet blind extreem denken. Dat verwijt hij PvdA. En dat is wat wij dan Vlaams Belang ook kunnen verwijten op onze manier. Dus we hebben daar elke onze tegenstander. Want misschien is dat ook een van de teleurstellingen van een Björn Joska. Enfin, u kan het ook met elkaar vergelijken, denk ik. Het is trouwens een streekgenoot. Enfin, in de kieskring, maar het gaat niet meer gebeuren. Na 2-3 legislaturen, misschien had Groen ooit weer zijn regering. Mijn tijd is ook voorbij. Hij had een perfecte minister kunnen zijn, bij wijze van spreken. Ja, dat denk ik zeker. Ja, dat is echt een ministerabel politicus, zo zeggen ze dat dan. Ja, maar ik vind hem, ik zie hem in de commissie ook aan het werken, in de commissie Financiën. Ja. Degelijke, onderbouwde vragen die hij stelt aan de minister, ook niet stoken om te stoken of kritiek omwille van de kritiek. Hij onderbouwt ook alles als het goed is, zegt hij het ook. Ook weer jammer dat dergelijke kalibers de politiek dan verlaten. Maar is het dan ook niet jammer dat vooral van de kant van de N-VA soms toch wel grove karikaturen gebruikt worden om Groen ergens weg te zetten als een bende luchtfietsers? Hè? Ja, maar dat gebeurt in alle richtingen. Ja, okay, dus, wij worden ook weggezet als de onrealistische Vlaamse nationalisten die nergens anders aan denken dan aan die Vlaamse onafhankelijkheid. Dus ik denk dat, als het dan tot een compromis moet komen, dat we ook wel bewezen hebben dat we daar geleidelijk aan kunnen ingaan. En dat Groen dat ongetwijfeld maar ook wel... Maar acht u het dan mogelijk om ooit eens, zeg nooit, om met Groenen in een regering te zitten? Ja, met iedereen acht ik dat eigenlijk mogelijk. Dat is de kiezer die dat ook beslist. Hè. Dus waarom zouden wij de pretentie moeten hebben om te zeggen die wel en die niet? Allee, daar ben ik toch wel, steun ik toch wel gewoon het democratisch gehalte dat Vlaanderen gelukkig nog altijd heeft. En ben ik iemand die gewoon graag zou hebben dat er naar de kiezer geluisterd wordt. En dat er goed bestuurd wordt. En dat er dan ook een goed akkoord uitkomt en dat iedereen gewoon vooruitkijkt en toekomst denkt. Laat ons toch wel, zonder dan zelf het onderwerp te willen aansnijden, vaststellen dat door de democratie oneer aan te doen, wat we toch... Het is in andere landen, sommige landen, we hebben Rusland gezien, veel erger... Maar dat we daar in Vlaanderen toch ook wel ergens een fout gemaakt hebben waar we vroeg of laat, en ik vrees nu vroeg, de rekening gaan voor betalen. Hè.
Welke fout bedoel je? De fout om Vlaams Belang systematisch uit te sluiten. Dat is gemakkelijk hoor. Ja. Om oppositie te voeren en om te roepen. Ik ben destijds, we zijn zo ons gesprek begonnen. In 2007 zat ik in de federale oppositie. Niks is minder leuk en niks is minder gemakkelijk, of gemakkelijker liever, dan te roepen hoe het beter moet. Ja. Ondertussen zit N-VA al een paar jaar of een paar legislaturen mee aan het roer. En doen we toch wel ook heel mooie zaken die we toch niet mogen vergeten. Nee, daar gaan we het zeker nog over hebben. We moeten onze tijd een beetje in het oog houden. Er ligt een pakje voor u klaar. Mm-hmm. Mag ik dat ook? Alsjeblieft, graag. Dank u. Ik heb niks voor u, hè. Dat was niet maar dat was de bedoeling, want dan zou het een vorm van omkoperij kunnen geweest zijn of zo. Ja, zie. Nee. Moet opletten, hè, deze dagen. Doe rustig open. Dank u. Ja. Nu ben ik benieuwd welk verhaal hierachter zit. Moet ik iets bouwen? Enig vermoeden. Sociale woning. Het is geen doe-ding, hè? Het is geen doe-ding. Jawel, hè. Het is om iets te bouwen. Dus we gaan het fragment laten tonen waar dat wij gekozen hebben, natuurlijk. Oké, dank. Opbouwend. Meneer Dazeleer, u zou het misschien niet verwachten, hè, want niemand richt zich tot u daar in uw hoekje. Ik noem het hoekje, hè, maar in alle vriendschap wil ik u toch iets vragen. Ja, meneer Dazeleer en ik, regiogenoten in de Denderstreek, wij kennen elkaar. Wij komen elkaar, voor corona kwamen we elkaar af en toe eens tegen. Dus ik ken u, u kent mij. U zegt, we zijn voor meer sociale woningen. Goed, tot daar alles goed. Maar mag ik u in alle rust en in alle realiteit vragen om ermee te stoppen? Nee, om de sociale huurder af te schilderen als een Nederlands onkundige crimineel. U voedt daarmee de tegenstand. U voedt daarmee het NIMBY-effect dat elk sociaal woonproject op zich al heeft. Doe dat niet. Als u dat blijft doen, als u dat gebrek aan draagvlak dat er sowieso al is, blijft voeden. Als u dat niet in mijn achtertuin gevoel blijft voeden, ja, dan kan u langs de ene kant wel zeggen, er moeten meer sociale woningen komen, dat zeggen wij allemaal, maar u helpt dat beleid daarmee totaal niet. Dat wou ik u toch nog eens zeggen. Ja. Nu weet ik weer waarom ik geen fragment van mezelf heb gekozen. Het is lastig om naar uzelf om naar uzelf kijken. Te zien, maar het zegt misschien wel iets anders, namelijk grote vriendschap, enfin, met Guy Dazeleer zeker niet, maar met Vlaams Belang spreekt daar ook niet uit, want dat is dan wel het verschil. U zegt het zelf, de karikaturen die zij gebruiken om mensen af te schilderen die in een sociale woning komen wonen, daar hebt u het wel moeilijk mee. Hè? Maar hij heeft daar in zekere zin gelijk, maar het mag niet altijd veralgemeend worden en dat is eigenlijk mijn punt. Ze teren daarop natuurlijk. Iedereen die in een sociale woning woont, zijn allemaal profiteurs. Ze steken allemaal onze eigen mensen voorbij. Ik kan nu na 12 jaar schepen van wonen en sociale zaken zeggen dat dat helemaal niet zo is. Dat N-VA ook wel een beleid heeft uitgestippeld waarbij we bijvoorbeeld via lokale binding, heet dat dan, voorrang geven aan mensen die al veel langer in zeer specifiek Aalst wonen dan. Of dat dan nu mensen van kleur zijn of niet. En dat miskennen zij dan ook wel. Die realiteit miskennen zij en zij blijven teren. Of zij blijven die tegenstelling voeden. En dat is dan toch het grote verschil tussen... Dat vind ik dan jammer, omdat wij... Het woord Chinese muur, want dat is een beetje raar natuurlijk nu te gebruiken tegenover Vlaams Belang. Die zij dan ook wel... Dus ik kan hem doorgeven voor die muur die zij rond zich bouwen. Mm. Dat doen zij wel, om die in stand te houden. Ze doen ook geen moeite om eens te zeggen dat iets goed is. Ja. Ze zouden dat ook mogen doen. Hè. Ook zij mogen over de partijgrenzen heen eens zeggen dat iets goed is. Ja, maar dat gaat moeilijk zijn natuurlijk. En is er, als ze dat zouden doen, is er dan samenwerking mogelijk? Ja, ik denk dat wel. Dat is ook het verhaal dat wij altijd gezegd hebben. Hè. Als zij zich gematigder opstellen, als zij
de redelijkheid prediken, dan zullen zij op vele vlakken niet zoveel niet verschillen van ons. Niet voor 24 zijn dan, als ik het zo hoor. Ja, nee, omdat dat natuurlijk zeer goed in hun kraam past om die tegenstelling te voeden, om dat extremisme in stand te houden en om die harde taal te blijven voeren, dat is heel... Ik sta mij toe dat te zeggen, maar dat is heel gemakkelijk. Hè. Dat gaat er bij veel mensen als zoete broodjes in. Je trekt daar kiezers mee, omdat dat heel eenvoudige, sloganeske taal is. En omdat wij nu eenmaal, hier is het anders, maar als politici niet vaak de kans krijgen om onze visie en onze principes uitvoerig uit elkaar te zetten. Ja. Het is gemakkelijker om met één slogan... duizenden mensen mee te krijgen, dan om eens heel rustig te kunnen uitleggen wat je allemaal al hebt gedaan om de maatschappij te veranderen. En zeker op de vlakken waar zij ook op inzetten. Dat is juist, want nu zitten we terug op dat lokale, maar dat is niet erg. De Dinderstreek, G. Dazeleer zit daar dan in Ninove. Als er ergens een doorbraak zal gebeuren... Zal het wellicht daar zijn? Hè? Ik heb begrepen dat de media daar ook met heel grote ogen zit naar te kijken, wat ik ook begrijp. De burgemeester van Ninove zei mij, alle hotels zijn al volgeboekt voor oktober. Dat wordt gevoed en ik begrijp dat allemaal. Maar wat ik dus wil zeggen is dat het mooi zou zijn als mensen, en dat is niet alleen lokaal, maar dat men ook ziet wat er op Vlaams niveau aan integratieverplichting voor talen de sociale kennis, huurder, talenkennis... Ook los in de winkel van Matthias Diependalen natuurlijk. Voilà, maar ook de link verplicht inschrijven bij de VDAB, woonstcontrole, middelenonderzoek, allemaal om dat verhaal van rechten en plichten eer aan te doen. Maar op een andere manier dan anderen het vertellen. Op een iets wat sociaal voelendere manier en rechtvaardige manier. Maar als ik het zo hoor, de dingen die u Vlaams wonen belangrijk vindt, ook lokaal dan, het zal geen propere strijd worden, vrees ik. Nee, dat is een verkiezingsstrijd nooit. Hè. Dan is dat op het scherpst van de snee. En dan ontmoet je elkaar in debatten. En dan moet je inderdaad gewapend zijn, want dan gaat het er hard aan toe. Maar ik denk dat we nu wel effectief nog naar die uitvergroting van die extremen gaan. En zeker inderdaad in de Dinderstreek. Dus, maar ik heb mij voorgenomen, we blijven ons eigen verhaal prediken, uitgaan van onze eigen sterkte. Ik denk dat we toch wel al heel wat voorbeelden hebben van dingen die we gerealiseerd hebben en die we dan ook moeten blijven vertellen. Dan hoop ik dat we u het goede instrument hebben gegeven. Dus namelijk zo'n troffeltje waarmee je dan aan de toekomst kan bouwen. En misschien ook zien wat er allemaal gebeurt, zowel in Vlaanderen als in Aalst. Bedankt voor het gesprek, Sarah Smeijers. U bent bedankt. Graag gedaan.